Nou, we zijn hier op CSG Ljutger in Burgum. Het is een school voor VMBO, HAVO en VWO. Het vak Fries wordt je breed omgegaan. Van klas 1 en 2 werd het op een lessentabel staat voor alle leerlingen. En vooral klas 3 is het een karvak. En dat betekent dat in HAVO 3 kinderen verkeerd worden om er als tariering op examens te doen. En op het VWO hadden leerlingen het ook nog verplicht in de tweede jaar omdat we de MVO-school hier zijn. Bij het vak Fries gebruiken we vooral de methode serie 36. Serie 36 bestaat uit twee componenten, leer en doch. Met leer werk je de leerlingen aan taalvaardigers, dus dat gaat om stavering, grammatica, woordskat. En dat gaat meestal op individueel niveau, maar ik middels bijvoorbeeld een interactieve game. Bij het component doch zijn leerlingen vooral creërend aan de slag. In gearworking, maar ook in groepjes werk je zo'n grote eindopdracht. Zoals het maken van een tijdschrift of het spelen van een toneelstuk, het lezen van een boek met elkaar. Dus dat is vooral betjuttingsvol werkje om de taaldoelen. Nou, er zijn verschillende redenen voor leerlingen om Fries te kiezen als examenvak. Het is een groot part van de leerlingen bloot hier toch wel een werkje in deze omjouwing. Leerlingen kennen hier gewoon als moderne vreemde taal voor Fries kiezen en dat is wel een groot voordeel. En het is in een memetaal examen is voor een soort mensen een prachtige bijkomstigheid. Ja. Procentueel zien is de groep leerlingen die het eindexamen Fries doet net groot. En we hopen met dit project dat gaat over 6 portretten, waarin nieuwsgierige verhalen van Friesen centraal staan. Leerlingen zien te leren hoe mooi dat het Fries is, maar ook wat de meerwaarde van het Fries is en wat het in hun letteren leven voor een betekenis kan. Ja, ik vind het vak Fries op deze school wel heel leuk, want vaak ben je online bezig en nou, het is eigenlijk gewoon heel afwisselend, want soms is het op papier, soms is het online en ik is leuk samenwerken met iedereen. We hebben bijvoorbeeld het programma Serie 36, dan werken ze online gewoon in het programma en dan is het vaak opdrachten en ik zou beantwoorden. En we werken ook gewoon in grotere projecten, bijvoorbeeld gewoon een PowerPoint maken en dan presenteren aan de klas. Of bezig met een boek en daar antwoord op geven. Nou, het is gewoon leuk. Het is lekker uitgebreid. Ik denk dat serie 36 een mooie, complete methode is om op alle soorten scholen in te zetten. Het complete pakket wordt omgegaan en dat is wel het grote voordeel voor de docent, maar ook zeker voor de leerling om zo lang in eenzelfde omjouwing te werken die die overal de herkenbaarheid houdt van hey, nu ben ik mijn leesvaardig aan de gang, nu ben ik mijn schreeuwen aan de gang, hey, nu ben ik mijn project van doch aan de gang. En ik die projecten ben op verschillende niveaus in te zetten. Dus vooral net alleen voor klas 1 en 2, maar helemaal breed. En de jongen wordt er zo nou aan materiaal vergeet nog beschikbaar gesteld. Die was nou het project Daarom Fries. Richt op burgerschap, brede zin van hey, waar ben ik, wat doe ik. En het sluit hield hij weer om bij wat we eigenlijk willen voor het vak Fries.